Op de zouder van het kerk in Tjerkwerd zit al zo'n 1900 marvleermuizen. Maar nog neer waar een kolonie van liefst 400 bisjes van deze soort telt. Uniek voor Nederland. En het initiatief van de Frieske Milieufederatie om de vleermuizen te nij met camera's te volgen is door de landelijke top van biologen met enthousiasme ontvangen. We willen graag weten wanneer worden de jongen geboren, hoe verzorgen de moeders de jongen, wanneer gaan die jongen ook op hun eigen benen staan, dat we zeggen op hun eigen vleugels vliegen. Ja, dat zijn de dingen die we daar graag mee willen waarnemen. Tjerkwerd zelfs is echt grutsk dat de vleermuizen krijgt hard tjerken als kriemkamer uitzocht ha. Maar er zit echt nijdielen aan. Het is een heel soort stank. En toch die stroom die er bovenop lijkt. En het warme waar. Nou, dan begint het te gisten wat er maar. En dan hebben wij dus, want dat geval bijvoorbeeld sneeuw voor de weekend. Toen we hier de Maas kwamen met Tjerken, ja, dat zien, konden de mensen er eigenlijk net in, maar dan moest er eerst luchten willen. De beelden van de vleermuizen op de Tjerkenzouder werden dankzij infraroodcamera's permanent op schermen te volgen. Het project moet echt wat dwaan aan het negatieve imago van de vleermuis. Want het binnen ieverige bisjes die de meesten geen kweerdoggen. Het zijn beesten die ons links laten liggen. Ze hebben niks met de mens te maken. Ze kunnen wel ziektes overbrengen. Ja, dat is inderdaad zo. Eigenlijk vrijwel één soort in Nederland kan het hondsdolheidsvirus overbrengen. Maar dat is niet de meervleermuis, dat is niet het beest dat we hier hebben. Nevens de deskundigen zal Tjerkwerd hem met het vleermuizenproject landelijk op de kaart zetten. Kosten de jong kan een soort daarin verwacht je. Ja, dat gaat altijd terug. Dat gaat altijd terug. Maar je zit nog een kaart op een site. Site van Tjerkwerd, wordt zo jongen. Dus het wordt wel wat anders natuurlijk. Het wordt haast een bedevaartsoord. Ja, nou net best.